een schets die ik maak, krijgt altijd een ander vervolg, want die zit in mijn hoofd. En als ik dan zeg maar op de vlakte ben om iets te maken, dan ontstaat er altijd iets anders, net even anders, doordat ik gewoon beweeg vanuit mijn kern en toch mijn eigen flow pak. En dan ontstaan de leukste dingen. En die flow wil ik ook gewoon lekker vasthouden. Ja, ik ben gewoon zeg maar mijn tekeningetjes die ik maakte op A6 formaat en mijn schilderijen, daarvan dacht ik van joh, ik ga eens proberen om dat in het groot te maken. En toen ben ik tegen mijn vrouw had ik gezegd van dat ga ik nu doen. Toen zei ze van ah joh, doe nou eens even rustig en blijf gewoon bij wat je doet. Ik zei nee, dit ga ik echt doen. Dus toen ben ik gaan etsen op het strand. Ja, en van het een komt het ander. Ik had zeg maar een bevriende kennis die af en toe meeging om met een drone te filmen. En nou, die zei op een gegeven moment, ja, ik heb er eigenlijk geen tijd meer voor. Dus nou, toen was voor mij het moment om zelf te gaan vliegen. Dus ik heb eerst van een bevriende, een vriend van mijn zoon, die had een drone. En daar ben ik mee gaan uitproberen. En ja, een paar maanden later heb ik gewoon zelf een drone aangeschaft en ben ik ook van bovenaf gaan filmen. Eerst filmde ik en fotografeerde ik alles van beneden. Maar ja, op een gegeven moment is het ook leuk om zeg maar vanuit andere hoeken dat te kunnen laten zien wat je maakt. En je ziet, Robert, dat het harken doe ik eigenlijk constant in een horizontale beweging. Ja, want eigenlijk wilde ik hem zeg maar van daaruit filmen en fotograferen. Dus ja, we wachten op eigenlijk de zon die vanmiddag daar komt te staan. En dan krijgen we eigenlijk het mooiste contrast. Ja, dus er zijn steeds meer mensen die tekenen en krassen en etsen op het strand. En ja, het is ook gewoon ontzettend leuk om te doen. Ik bedoel, je staat de hele dag in de natuur. Genieten van de natuur om je heen, de weersomstandigheden, de vogels. Ja, heerlijk. Ik vind het echt super. Ja, ik had echt gisteren ben ik gewoon te vaak met het trekken van de lijnen in de fout gegaan. Doordat ik gewoon met mensen ga staan ouwehoeren onderwijl. En als ik dan niet goed focus, ja, dan moet je dingen herstellen of moet je dingen opnieuw doen. Jouw werk, is dat ook wel soms een moment van negatieve energie dat je om hebt gezet in iets positiefs? Dat het een soort afreageermoment is geweest? Van, nou, ik ga nu dit maken, of ik wil die energie op een goede manier kwijt. Nee. Of is dat nooit gebeurd? Nee, nooit gebeurd. Nee. Ik bedoel. Ik weet dat kunstenaars dat soms hebben. Ja, nee, dat heb ik helemaal niet. Uit een donkere hoek. Nee, ik creëer gewoon dingen ontstaan. Ik heb eigenlijk vanaf het begin wel gezegd van als ik iets ging maken, dan gewoon dat je gewoon lekker bezig bent en je maakt iets. Ik film en ik fotografeer en als ik dan met de drone ga vliegen, dan geeft het altijd een soort extra dimensie. Dus er ontstaan eigenlijk, doordat je zeg maar het van een andere kant kunt bekijken, ontstaat er eigenlijk iets nieuws. En soms weet je niet zelf wat je precies gaat tegenkomen, wat er ontstaat. Nou, dat moet er volgens mij zijn. En nu de drone? Ja, we gaan even de drone eventjes vliegen.
Volgens mij ziet hij er goed uit. We kunnen hem even nalopen. Kijk, het meeste contrast hebben we eigenlijk tegen de zon in. Maar dat wordt vanmiddag later dat we hem echt recht voor de zon hebben. Het is echt wel leuk om even te zien, Robert. Maar dit was eigenlijk het beeld wat ik ongeveer wilde laten zien. Nou, het is vandaag wat zwaarder, want we zijn aan het ploegen en moeten wat dieper het zand in om een mooi spoor te krijgen. Dus we hebben zeg maar zand wat een beetje nat is, maar we hebben ook zand zoals je hier ziet, dat is gewoon mul. Dus dat kost veel meer energie om daar een spoor in te krijgen. Maar dat geeft wel een mooi contrast. Dus super gaaf om dit te doen. We zijn hier eigenlijk op de plek waar het allemaal begonnen is. En ja, gewoon heerlijk om eventjes een mooie spiraal te draaien. Een mooi contrast. Nou, wat een gaaf effect. Dan zie je een mooi contrast met donkere lijnen en wat lichtere lijnen. Dus ja, heel gaaf. Heel blij mee. Nou, ik maak gewoon nu weer een cirkel van 20 meter doorsnede. Vanuit een rustmoment, dus als er gewoon rust is, dan neem ik even de tijd om wat te schetsen of te tekenen. En dan ontstaat er gewoon wat. Ik bedoel, dat zijn meestal intuïtieve dingen. Hè? En het is nooit zo dat die schets ook meteen het eindresultaat wordt. Het wordt altijd anders. Het is altijd leuk om gewoon ook te improviseren. Dus niet altijd de lijntjes volgen, maar ook gewoon lekker je eigen ding, je eigen inbreng daarin stoppen. Ik ga nooit van tevoren bedenken, oké, dan ga ik eens even dat. Maar tuurlijk doe ik dat ook, maar dan is dat een betaalde opdracht. Iemand die zegt, ik wil
mijn logo of ik wil mijn naam in het zand en dan mijn bedrijfsnaam erbij. Ja, dan moet ik wel een tekening maken van tevoren om te laten zien van nou dit gaat het worden, ongeveer. Maar de vrijheid qua kunst eromheen, die moet ik altijd behouden. Maar de meeste dingen doe ik eigenlijk gewoon vanuit mijn gevoel. Gewoon, ik ga staan, ik pak iets beet, ik denk aan iets wat ik al eens een keer getekend heb, half of een schets van heb gemaakt. Ja, en dan ga ik gewoon bewegen en dan maak ik het. Ja, het allerprille begin van de eerste tekeningen heb ik hier liggen. De eerste uitprobeersels zeg maar voor Beach Land Art op het strand. En van de week kwam ik mijn eerste touwtjes tegen. Dus een meter, 2 meter, 4 meter, 6 meter, 8 meter. En daar is het eigenlijk mee begonnen. Maar hier een van de eerste tekeningen. En ja, eerst waren dat... En die heb je ook verwerkt op het strand? Ja, die heb ik verwerkt. Hoe was dat, die eerste tekening maken op het strand? Ja, het is gewoon spelen. Het was gewoon spielerij. Ik ging gewoon lekker naar de zandbak en gewoon uitproberen. En ja, dat is heerlijk gewoon. Er is geen limiet. Je hoeft niet te presteren. Je kan gewoon lekker doen wat je wil. Het is mijn open atelier, dus dat is het wel geworden zo langzamerhand. Ik bedoel, de hele kust hier, hè, van Scheveningen tot Wassenaar en naar Monster, Kijkduin en Terheide. Daar ben ik eigenlijk wel het meeste bezig. Nou, dat is super leuk om te doen. Dit zijn ontwerpjes geweest die ik uit een handwerkboek heb van de oma van mijn vrouw, Karin. En heb ik zeg maar wat tekeningetjes uitgemaakt. En daar heb ik ook al iets van uitgevoerd. De gulden snede. Nou, deze heb ik nog niet gedaan. Een beetje art deco-achtig iets, die heb ik ook uitgevoerd. Hier de berekeningen voor een ellips. Een ovaal. Met mindere en meerdere. Een hart voor mijn dochter die 13 januari jarig is. Een van mijn belangrijkste gereedschappen is natuurlijk mijn hark. Wat was je eerste gereedschapstuk? Eerste gereedschap was gewoon een touwtje en een wandelstok. Geweldig. Ja, echt waar. Moet ik hem pakken? Ja, Ja? doe maar even. Oké. Oh, dat is echt lachen dit. Ja. Nou, daar hebben we hem. Dan zijn we er even uit. Deze leg ik even hier neer, maar dit was eigenlijk mijn eerste stok. Dus hier maakte ik lijntjes mee, kon ik mee op het zand gewoon lijnen maken. En als ik ergens een stok in de grond had staan, dan deed ik een touwtje om de stok heen en een touwtje hieromheen. En als ik dan liep, dan kon ik zo het lijntje trekken. Maar dit is eigenlijk mijn eerste stok geweest. Ja, ik heb zeg maar in grote lijnen heb ik de tekening een beetje opgezet. En het is nu eigenlijk meer op gevoel van de intekening die ik dan maak. Dus dat is eigenlijk, dat kan je niet allemaal gaan uittekenen, want dat gaat niet werken. Dus, en als ik nu kijk wat de bedoeling was voor mezelf, dan zie ik dat ik echt helemaal in de flow ben zoals ik hem eigenlijk zou willen, zoals ik hem eigenlijk had bedacht. En ik had toen ook wel zeg maar een soort harkje, maar op een gegeven moment moest ik wel een beetje een goede hark hebben. Dus toen ben ik met deze begonnen. Mooie rechte hark. En die kan je ook zeg maar kleiner en groter maken. Dus als je zeg maar dit gaat verplaatsen, dan komen de polen
de ijzertjes wat dichter bij elkaar en wil je wat breder spoor hebben, dan ga je ze gewoon breed zetten. Nou, je ziet hoe mooi dat werkt. Dus super eigenlijk. Ik vind het ook gewoon leuk, weet je, om zeg maar nu gewoon zo'n tekening, zo'n schets, gewoon tot leven te laten komen. Iets wat je gewoon een paar maanden terug hebt getekend, geschetst. En dat je hem nu zeg maar tot leven gaat brengen. En om te zien van nou, wat ontstaat er eigenlijk? Ik heb wel natuurlijk door de tijd heen ben ik ook gaan kijken van hoe kan ik mijn werk makkelijker maken. Want ik wilde niet zeg maar op kracht dingen creëren. Dus ik wil ze eigenlijk vanuit een souplesse wil ik het doen. En in het begin ging ik heel veel kracht zetten en ploegen en nou dan was ik gewoon naar de kloten zeg maar. Ik was gewoon op. Was je dan wel tevreden over wat je had gemaakt? Ja, natuurlijk dat wel, maar ik deed dat gewoon op kracht. En ik wilde juist zeg maar meer vanuit mijn binnenste dingen gaan creëren en meer met souplesse. Dus daar heb ik ook gekeken van nou, hoe kan ik dat het beste doen? En dus door mezelf goed te monitoren. En daarbij ben ik ook gaan kijken van nou, wat voor gereedschappen kan ik aanschaffen om zeg maar mijn werk makkelijker te maken. De mensen die mij voorbij zien lopen of rijden op de fiets op het strand met een hark. En dan, meneer, wat gaat u doen? Ja, ik ga harken op het strand. Dat is toch gewoon lachen? Dat is toch gewoon humor? Ja, en kijk, het is natuurlijk wel handig als je zeg maar op de zandmotor werkt. En je hoeft niet allemaal extra attributen, extra stokken waar het vast op zit. Dus ik heb gewoon gekozen voor het laten modificeren van bepaalde gereedschappen. En dat is gebeurd bijvoorbeeld om een lijntje te trekken. Nou heb ik deze. Nou, dat is echt, je klikt hem er zo in. Je draait hem vast. En als ik een lijn wil trekken, zeg maar, dan is het een kwestie van dit op deze manier doen. Je laat het gereedschap tegenwoordig specifiek maken, hè? Naar jouw wens. Ja, ik laat gewoon, ik kijk eerst wat ik eigenlijk nodig heb. En dan probeer ik dat op te lossen. En als ik het zelf niet kan oplossen, dan haal ik een bevriende smid erbij. Dat is René Marines van een smidsbedrijf hier in Den Haag. En die gaat dan fabriceren. Die heeft voor mij bijvoorbeeld een ploeg gemaakt, deze. Nou, dat is echt een super ding. Want dit is zeg maar mijn meeste werken die wat dieper geploegd zijn allemaal ontstaan met dit apparaat. Met dit gereedschap. Dus ja, dat heeft niemand. Nou, dit moet hem zo zijn. Dus volgens mij gaan we precies goed zo, Robert. Het ziet er leuk uit, dus ik ga de drone uitpakken. En dan gaan we eens kijken wat voor effect dat gaat opleveren. Lijkt me echt heel gaaf. Dan krijg je heel mooi contrast. En Ja. toen de wind kwam, dus toen de water liep helemaal eroverheen. Eerst erin en toen helemaal eroverheen. Dus daar heb ik hem kunnen filmen en fotograferen. Dat die net zeg maar 1 of 2 centimeter onder water ligt. In de natuur zijn zorgt ervoor dat je opgeladen wordt. Ik bedoel, je kan alles kwijt, je kan alles loslaten.
Natuur werkt ook inspirerend. Dus voor mij is het zo dat ja, het bezig zijn, het creëren van dingen en lekker buiten, ja, zorgt gewoon voor een zenmoment. Ik bedoel, ik kom niet moe thuis, ik kom gewoon opgeladen thuis. Het maken van landart, ja, iedere week zeg maar. Dus eigenlijk ben ik wekelijks bezig om nieuwe dingen te maken. Ik teken en ik schets. Dus ja, dan soms krijg ik daar ideeën van en dan ga ik het hier uitwerken. Oh ja, leuk. Dus dat is eigenlijk een beetje wat ik doe. Woon je hier in de buurt dan? Ja, in de bloemenbuurt, dus eigenlijk vlakbij. Ik stap op de fiets en 25 minuten later rijd ik hier het strand op. Nou, ik vind het leuk om zeg maar steeds nieuwe dingen te creëren. En ik denk dat er ook wel zeg maar een commerciële markt voor is, maar ik wil niet commercieel. Dus het moet wel in mijn straatje passen. En, Welk straatje is dat dan? nou ja, milieubewust, dat we voorzichtig omgaan met de planeet waar we op leven. Dus als het die aspecten heeft, dan zou ik dat graag doen. Nou, hier maak je weer een blad, zie je? Ja. Irene. Zo, hè? Ja, mooi hoor. Ja, dat harken we zo weer weg, hè? Zie je dat? Wij vinden het allemaal niet erg wat er gebeurt. Oh, En dan heb ik dadelijk voor jou, kan jij die nog doen, maar dan krijg je die andere hark dadelijk. oké. Oké, dus ik ga Ja. Petra deze geven. Ja. Voor heel veel mensen zou het ontzettend goed zijn om zeg maar met gereedschappen of met een hark of wat dan ook, of met hun handen in de grond te gaan bezig te zijn. En om gewoon lekker de natuur in te gaan. En gewoon zorgen dat je goed met je voetjes op de grond komt te staan en dat je een goede verbinding maakt met moeder aarde. Dit is zeg maar het snijpunt. Ja. Ja, ik maak het. Ja, het leukst. Ja, het leukst. Dat is heel lastig om te zeggen. Ja. Ik word gewoon blij van wat ik doe. En dat geeft een bepaald enthousiasme. En dat enthousiasme dat breng ik over op anderen. Dus dat doet het met je? Ja, zeker weten. Ja. Ik moet soms zelfs gewoon mijn mond even een half uurtje houden, want soms blijf ik maar praten over landart. Maar dat komt ook gewoon omdat je er zoveel leuke reacties op krijgt. Dus soms moet ik gewoon even landart uitzetten. En dan ben ik gewoon weer even gewoon Gerard ten Broek. Daarvan moet je maar even kijken. En ik zag wel dat er één zeg maar ietsje verder naar buiten liep. Dus dan moet je een klein beetje sprokkelen. Oh, ja. Het mooiste. Nou ja, als gewoon heel veel mensen daar blij van worden. Ik word er blij van in eerste instantie. En als dan die blijheid van mij overslaat op andere mensen, ja, vind ik heel leuk. Vind ik echt heel mooi. Heel mooi moment, ja. Kijk, ik zou het ook hartstikke leuk vinden als er zeg maar een soort kettingreactie ontstaat. Vroeger gingen we knikkeren. En als er 2 gingen knikkeren op school, dan knikkerde de week daarna iedereen. Of touwtjes springen, of elastieken. En ik kan even een klein filmpje maken dat hij gaat draaien om ons heen. Of dat hij als een rocket weggaat. Wat je het leukste vindt. Nou ja, ik vraag het aan jullie, wat jullie leuk vinden. Ik kan dat niet beoordelen. We gaan gewoon kijken. Ja, hij gaat komen. Hij gaat nu om ons heen cirkelen. Oh, oké. Daar gaat hij.
Dus we kunnen meelopen, dus je kan zeg maar meedraaien, dan blijf je constant naar de camera kijken. Nou, we hebben een paar leuke shots, toch? Ja, je trekt hem zo in en dan ga je een beetje mee in de beweging. Als ik iets intuïtiefs maak, dan sta ik daar. Ik weet soms gewoon niet waar ik ben. Ik val soms bijna om als ik zeg maar bezig ben. Hè? Dus zeker als ik bij het water werk of iets creëer op het water, dan ben je bezig om iets te maken en het water maakt een bepaalde beweging. En als je dan kijkt, dan loopt dat niet synchroon met je gezichtsveld. Dus soms moet ik wel eens oppassen dat ik niet omval als ik ga filmen of fotograferen. Toch leuke mensen allemaal. Heel erg leuk. Hè? Het is Ja. ongelooflijk. Ja, ja. De ontmoetingen die je dan hebt. Zo leuk. Het belangrijkste van landart maken. Ja, het belangrijkste, ik weet niet of het belangrijkste, het leukste is gewoon dat je iedere keer weer iets nieuws creëert. Dat is eigenlijk het plezier wat ik heb erin. Het creëren en het plezier erin. Ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Geld is niet belangrijk. Gewoon doen wat je leuk vindt, dat is voor mij zeg maar het allerbelangrijkste. En je ziet meteen wat voor ruimte je hier hebt, hè? Heerlijk, heerlijk. Dat is de hark waar ik het meeste mee werk, hè? Ja, snap ik wel. Als het water erover is gegaan. Nou, leg je handdoekje neer, parasolletje bij je, beetje wat maken, lekker duikje nemen, heerlijk in de zon. Ja. Maar ik moet zeggen Kijk. dat ik dit nog veel leuker en rustgevender vind dan, Ja, tuurlijk. dan daar. Ja. Maar, want ja, dit wel intuïtief gaat. Ja, omdat je gewoon nu lekker helemaal vanuit je kern kan bewegen. Je kan gewoon iets maken zonder na te hoeven denken. Je doet gewoon. Kijk, dit is gewoon om eigenlijk te laten zien aan mensen hoe het ongeveer in elkaar zit. En hoe je dingen kan maken met touwen en stokken. Maar het leukste zelf vind ik ook gewoon, Oh, ja. Intuïtief. Iets ja, maken. gewoon intuïtieve kunst maken. Dat is het allerleukste. Ja. Maar ik vind dit ook zo. Ja, is niet iedereen's piece of cake, maar ja, dat maakt me geen reet uit. Ik Nee. bedoel, ik doe gewoon lekker wat ik leuk vind en de rest mag gestolen worden.